In het begin zag ik dus wel tegenop. Dacht ik van ja, dat lukt nooit, maar door het te doen ontdek je dat het eigenlijk best heel goed te doen is. Het is gewoon nodig ook in deze tijd om meer zichtbaar te zijn, dus het hoort gewoon bij mijn werk. Ik ben op bezoek bij Anne. Zij deed het programma Top of Mind Videomarketing van de Videovakvrouw. Ze heeft een eigen winkel en een webshop. Ze zet elke 2 weken een video op haar snel groeiende YouTube kanaal. Ja, we zijn hier in mijn winkel, Auberge de Rêve in Leerdam. Ik verkoop de verf van Annie Sloan en dat is ook de reden dat ik video's maak. Maar daarnaast hebben we nog veel meer leuke cadeaus en allerlei leuke spulletjes. Op het YouTube-kanaal van Anne vind je tips om je interieur op te knappen. Steeds meer mensen weten haar kanaal te vinden en daarna ook haar winkel. Ze moest het video's maken en online zetten wel even leren. Toen ik begon met video's maken ging dat niet helemaal zonder slag of stoot. Het idee sprak me heel erg aan en het leek me ook heel erg leuk om het te gaan doen. Maar ik zag er ook best wel tegenop. Ik dacht ja, dat is vast heel veel werk en moet ik vast heel veel spullen hebben en daar heb ik geen verstand van. En ik word al chagrijnig als ik een kastje van de KPN moet aansluiten, dus dat is een gedoe. Nou ja, toch meegedaan met een webinar en dat vond ik toch wel heel erg leuk. Dus ik dacht ja, als ik dat wil doen, dan ben ik hier wel op de juiste plek. En jij gaf me toen ook eigenlijk al wel het vertrouwen dat het niet zo ingewikkeld was en dat iedereen het heus wel kon, weet je. Dus ik dacht, nou ja, als iedereen het kan, dan kan ik het vast ook wel. Toen heb ik meegedaan met de kerstvideo challenge en dat vond ik heel fijn, omdat je elke dag een opdracht kreeg en dat je ook van tevoren zei, nee, het is echt heel makkelijk, het is elke dag een kleine opdracht en dat kun je. En toen ineens had ik aan het eind van de rit een video en toen dacht ik, ja, ik kan het echt. In deze video laat ik je in 2 stappen zien hoe je super simpel een prachtige betonlook maakt met de wallpaint van Annie Sloan. Het maken van mooie dingen, dat is Anne wel gewend. Ze doet het al met verf en op haar Instagram-account en daar zijn er dus ook de filmpjes bijgekomen. Ik vind het heel erg leuk om te doen. Ik vond het altijd wel heel leuk om ook content te maken voor social media of voor de nieuwsbrief. Dat is met video vind ik eigenlijk nog leuker om te doen, omdat je veel meer kunt. Hè. Je kan veel meer laten zien dan in 1 foto. Je hebt veel meer tijd om iets te vertellen. Het doet zeker een groot beroep op mijn creativiteit, omdat ik het ook leuk vind om zo'n video mooi te maken om naar te kijken. Dus dat die voldoende afwisselend is en wel blijft boeien tot het eind. En nou ja, dat vind ik echt heel leuk om te doen. Filmpjes maken kan niemand vanzelf. Anne leerde stap voor stap en elke video werd een stukje beter. Wat is nou beter? Rollen of kwasten? Ik moet wel eerlijk zeggen dat het in het begin wel veel tijd kost. Maar gaandeweg gaat ook dat natuurlijk makkelijker. En op een gegeven moment weet je wat je moet doen met YouTube en weet je wat je moet doen met shots en leer je beter te knippen en al die dingen. Dus dat gaat steeds beter. En ja, het kost nog steeds wel tijd, maar je maakt het ook niet voor 1 dag. Het is echt voor langere tijd en dat is wel echt heel zinvol. Voordat Anne haar YouTube kanaal begon, was ze al actief op Instagram en ze merkt wel verschil tussen beide kanalen. Je feedback van klanten is voor mij anders dan via social media, omdat je dan veel meer meteen een lijntje hebt met klanten. Mensen reageren veel makkelijker en dat is wel wat laagdrempeliger dan YouTube. Maar goed, mensen reageren even goed wel wat met duimpjes, alleen je ziet dan natuurlijk niet wie het is en je kan dat dan ook niet zo makkelijk terugliken. Ik hoor het wel veel in de winkel en van klanten die een nieuwe video via mijn nieuwsbrief hebben gezien of nou ja, die zeggen, goh leuk of pas zei je dit of dat in de video. En dat heb ik geprobeerd en dat ging heel goed. Of weet je, dus nou ja, dat is heel tof om te zien. Anne heeft een winkel vol prachtige dingen. Maar haar YouTube kanaal gaat alleen over verf. En daar heeft ze bewust voor gekozen. Annie Sloan verf is gewoon mijn meest bijzondere product. En het product waarom ik ook begonnen ben met mijn winkel überhaupt. Het is hele bijzondere verf die je niet tegen zult komen bij de schilder of bij de bouwmarkt. En je kunt er ontzettend veel mee. Het meest belangrijk is dat je eigenlijk alles kunt verven zonder dat je hoeft te schuren en te gronden. Maar dat is wel een verhaal wat natuurlijk niet logisch is bij verf. Hè. Normaal moet je wel schuren en gronden en bij dit hoeft dat niet. Dus dit is wel verf die heel makkelijk is in gebruik, maar je moet mensen wel vertellen dat het heel makkelijk is in gebruik. En nou ja, dat is wat ik doe in mijn video's. Ken je Anne's YouTube kanaal al? Zo niet, abonneer je dan. De link staat bij deze video en ze heeft ook nog een advies voor jou.
Ben je nog iets kwijt aan andere ondernemers? Ja, eigenlijk wel. Als je twijfelt of video maken ook iets voor jou is, ik zou het maar gewoon gaan doen. Want met alle tips en hulp van Elisabeth gaat het echt lukken. Gaat het jou ook lukken. En ja, het levert je gewoon zo ontzettend veel op. En het is echt niet moeilijk. Want ja, gewoon door de hele cursus en alle tips en tops, ja, is het gewoon echt goed te doen. Dus als je over twijfelt, probeer het zeker. Succes!